We gaan eventjes aan die boom gaan staan. Oké, ja. Ik ben Rudy van Rentergem. Aan mijn taal zult u horen dat ik eigenlijk hier niet thuis hoor, maar hier eigenlijk wel thuis hoor. Ik ben dus een West-Vlaming die sedert een tiental jaar in Zeeuws-Vlaanderen woont. Zeeuws-Vlaanderen, ik zeg dus niet Zeeland. Hè. Zeeuws-Vlaanderen, heel belangrijk. We gaan dat verhaal vertellen. Die twee breinaalden. Iemand vroeg wat is dat? Zijn dat breinaalden? Ik zeg nee, maar ik ga er wel een werkje rond breien. Ik ben dus een van de vele Belgen die hier dus aangespoeld zijn. Ik woon zelf in Aardenburg, ongeveer een 10 kilometer van hier. Heel rustig stadje. Als u rond u kijkt, zult u zeggen, Sluis ook heel rustig. Moet u morgen eens terugkomen. 11 november, Belgische feestdag. Mooi weer, dan kun je hier over de koppen lopen. Het was dus het einde van de Eerste Wereldoorlog. Op 11 november 1918 om 11 uur is de vrede gesloten dus in de treinwagens van Compiègne. Maar dat weten jullie niet, want jullie hebben dat oorlogje niet meegemaakt. Jullie waren min of meer neutraal. Vraag dat maar aan Wilhelm II. Onder andere in Sluis en in Aardenburg zijn een heel pak Belgen geweest. En, sorry, we springen van de hak op de tap. Hè. Maar die Belgen zijn het is het Oekraïense verhaal. Na een paar weken zijn die gewoon teruggegaan naar België. En wie is hier gebleven? Die het kon betalen. U zegt wel, wij hebben 1 miljoen, ik ga nu heel stout zijn, hè. We hebben 1 miljoen Belgen opgevangen. Maar hier kon je in de streek als vluchteling, je kon dus in een herberg een stoel huren. Het was dus niet geen charity om het geloof. Hè. Zeeuws-Vlaanderen. Hier ligt Sluis, is Brugge, Gent, Aardenburg, IJsendijken enzovoort. Dat stukje, dat hoort toch eigenlijk bij België, toch? We gaan dus tot even voor 1604 behoorde Zeeuws-Vlaanderen tot het graafschap Vlaanderen. West-Vlaanderen, Oost-Vlaanderen, Frans-Vlaanderen. Eén groot Vlaams gebied. Met de 80-jarige oorlog is prins Maurits hier gepasseerd. En die heeft dus de Sluis veroverd op de Spanjaarden. En sinds 1604 is de grens tussen België en Nederland van in Katzand tot in Vaalst dezelfde. Af en toe is die wel een keer verschoven, maar sindsdien is dat stukje hier bij Nederland. De 7 provinciën. Waarom heeft Nederland dat stukje nooit terug willen geven aan België? Bij strategisch belang. De Schelde, en hier ligt iets veel vriend aan betaald, zeggen ze. Antwerpen. Antwerpen, grote concurrent van Rotterdam, Amsterdam. En Nederland wilde altijd dus controle hebben over de Schelde. Zeeuws-Vlaanderen heeft lange tijd niet behoord tot de provincie Zeeland. Staatkundig. Het werd rechtstreeks bestuurd vanuit Den Haag. Ze noemen dat dus de Staats-Vlaanderen. Vandaar dat men ook spreekt over de Staats-Spaanse linies die dus hier passeerden. Oké, we zijn dus in Sluis. Ja, niet meer werkzaam, nee.